Vanaf 27 februari is het eindelijk zover. Halo Wars ligt in de winkel. En Microsoft heeft over de afgelopen jaren een reputatie opgebouwd dat ze elke Halo game aangrijpen om er iets speciaals mee te doen. En ik sta hier nu op een hele speciale plaats. Ik sta hier midden in Madame Tussauds. En binnenkort gaat hier het wassenbeeld van de Master Chief. Die hebben ze overvlogen uit Las Vegas. Die gaat gewoon hier staan met andere Spartans op de achtergrond. En vandaag wordt het wassenbeeld van de Master Chief onthuld. Zo, dat kennen we natuurlijk van de wassenbeelden, dus die mogen ook hier in deze video niet ontbreken. Naast mij, ja, wie kent hem niet? Tommy Cruise, bekend van films als Top Gun en natuurlijk Mission Impossible. Tegenwoordig iets minder in de picture, we kennen hem vooral als aanhanger van de Scientology Church. Naast Tom, ja, Jelle van Es, de beroemde presentator van Inside Gaming Televisie. Hoeven we niet al te veel woorden meer aan vuil te maken. En hij is in goed gezelschap, want naast hem staat Johnny Depp, bekend van films als Pirates of the Caribbean en ja, Pretty Boy from Hollywood. Heerlijke mensen om tussen te staan. This is for you, you, my number one. Hier is het dan allemaal om te doen. Het wassenbeeld van de Master Chief himself. Wil je dit beeld zelf zien, dan kan dat tot en met 15 april hier in Madame Tussauds in Amsterdam. En neem je een vriend mee en laat je de game Halo Wars bij de kassa zien. Dan krijg je de tweede ticket voor 50% van de aankoopprijs.